Na de melding van de dreigtweet neemt de politie de zaak voortdurend heel serieus. Buiten de squallen binnen het tientallen politiemensen aanwezig en in het gebouw wordt alles scherp in de gaten houden. De tweet is al rond de vreed verstuurd. Ik ga Bogerman in Sneek in de brand steken en iedereen overhoop knallen. Ik wil niet meer leven. Fuck dit leven. Als het zo moet, gaat iedereen mee. Het is via een collega is het melden. De rector had het bij u melden en op dat moment hebben we de recherche besjongen van nou, wat is het waarheidsgehalte van deze tweet. Nou, dat weer zodanig grut dat we hebben toch besloten om de hoofdofficier en de burgemeester en de bestuur van de squallen uit te nodigen om de zaak toch te brengen. En ja, zorg de aanpak op dit moment. Iedereen praat erover. Nou ja, er is vooral veel speculatie. Niemand weet echt dingen zeker. Er is heel veel politie rond de school. Ja. Wat vies ervan dat er zoveel politie inzet wordt? Ik vind het wel grappig. Ja, ik dacht er net volop bij na. Ik dacht van nou, dat zal vast wel stomme grap wezen of zo. Elke les heb je het er eigenlijk wel een beetje over. Want de sfeer op school is wel een beetje over, ja. Hoe dan? Nou, iedereen heeft wat gespannen en zo. Moet je elke tweet die soort van een gefrustreerde puber die soort van de squallen in de brand steken serieus nemen? Ja, wij nemen het wel serieus. Want wat de krek ik zei, daarin is soms hele aparte mensen op het brood om. En stel dat we dit net serieus nemen zo'n. En er zo van alles wat gebeuren, dat wil je als politie zijnde en als justitie zijnde net van Jan. Wiels we beelden meidje van de squallen liep het er niet in schot in de zaak te komen. Ja, er zijn ontwikkelingen in de zaak. We hebben op dit moment 3 man op het politiebureau zitten die betrokken niet hebben of die verdacht worden van het versturen van deze tweetmail. Het gaat om 3 jongens van 15 en 16 jaar uit Snits op een huis in de Starum. Nevens haren wie het een grap die uit de hand is. Het politietafelsjoch is op schort. De squallen denkt naar uw maatregels. Het mag wel duidelijk zijn natuurlijk dat even los van het politieonderzoek en wat er eventueel nog zou kunnen volgen, natuurlijk terwijl een serieus gesprek ook met deze 3 leerlingen gaat plaatsvinden. Ik bedoel, dit is natuurlijk geen leuk 1 april grapje.